Ik ben Jouke Boersma, ik werk voor het Hoogheemraadschap van Delfland. En ik ben gevraagd vanmiddag om deze sessie te begeleiden. Mijn uitdaging is om in ieder geval zoveel mogelijk mijn mond te houden. En om de kennishouders die hier op een rijtje zitten, om die aan het woord te laten. En de grote uitdaging is om ook zoveel mogelijk interactie met elkaar te hebben. En hoe we van elkaar kunnen gaan leren. Wat we gaan doen is dat ik heb de kennishouders gevraagd om twee multiple choice vragen te formuleren. En dat hebben ze allemaal netjes gedaan. We kunnen zometeen met de Mentimeter, dat leg ik zo nog uit, kunnen we daar een antwoord op geven. Er zijn meerdere antwoorden vaak mogelijk. En dan zal de kennishouder de antwoorden ook toelichten, waar nodig. Dan zal de kennishouder een korte pitch geven over zijn of haar onderwerpen. De onderwerpen staan hier op het scherm. En dan kunnen we met z'n allen nog een keer ook vragen stellen over het onderwerp dat gepresenteerd is. En als er dan nog tijd over is, dan wil ik toch wel heel graag zien dat we die interactie kunnen maken. Ook tussen, want je ziet hier toch twee optimalisatietechnieken en die andere zijn toch echt wel de technieken aan zich in werking. Goed, dan wil ik graag nu beginnen met de Mentimeter. Ik neem aan dat iedereen zijn telefoon bij zich heeft vanmiddag. Wij hoeven dus niet mee te doen. Jullie hoeven niet mee te doen, nee. Ja, jammer. Mag wel als jullie dat echt graag willen, is dat uiteraard geen enkel probleem. Je kan naar menti.com gaan. Dus niet naar mentimeter.com, maar gewoon naar menti.com. En dan de code intoetsen 56318. Sorry. Voor de microfoon, ja, heerlijk. Die microfoon moet je niet meer aan iemand anders geven. Nou, het is goed is dat hij niet, maar goed. Is iedereen er klaar voor? 56318, hij staat er bovenin. Ja, goed. Dan is het aan jullie om de eerste vraag te beantwoorden. Ja, dat ja, maar als ze dat niet doen, weet ik niet. Maar dat is wat wij denken. Dit zijn die antwoorden. Goed, dit zijn de antwoorden. Manon Begge van Proces en Geloof bij Waternet. Aan jou om hier een toelichting te geven op de antwoorden. Inderdaad, afbreken, oxidatie van microfrontreinigingen. Dat is waar we het voornamelijk ook gebruiken op RWCT-effluent. In het drinkwater heeft het mogelijk ook nog andere effecten. Maar het doel waarvoor we het gebruiken bij afvalwater is voornamelijk de eerste. Dat is waarom we hier ook zitten. Oxidatie, wat gebeurt er? Moet ik dat gaan uitleggen? Ik weet niet tot in welk detail je moet. We hebben niet heel de zeeën van tijd, moet ik meteen bij zeggen. Wij hebben er zelf bij Waternet nog geen actief ervaring mee. We hebben de pilot nog niet gedraaid, maar wij willen dan een pilot gaan doen met oxidatie op RWCT effluent. Misschien zou je nog iets kunnen zeggen over het verlagen van de toxische effecten? Ja, dat zagen we natuurlijk net al in het verhaal van Gerard Rijs, dat hij... met de Simoni-meting, dat ook, soms is er nog een discussie, wordt het toxicologische effect dan verlaagd of verhoogd na een ozondosering? Bij Paka's hebben we gezien, en bij grote lucht, dat verlaagde, het toxische effect. Wij willen dat ook gaan testen als we de pilot ozone one step gaan draaien. Er zijn ook andere ervaringen in Duitsland dat het wel verhoogt, het toxische effect. Dus ja, het is nog een beetje moeilijk te zeggen. Nou, jij hebt veel ervaring dat het niet zo is. We zijn benieuwd. Maar Gerard Rijs liet natuurlijk al een mooi plaatje zien dat het toxische effect na ozon ook verlaagt. En het was nog een beetje een discussie in Nederland. Is dat wel zo of niet? Oké. Duidelijk, dankjewel. Gaan we naar de volgende vraag. Kunnen wij geen vragen stellen van hier?
Zometeen komt er nog een mogelijkheid het vragen stellen. Want we moeten 5 rondes doen, dus er zijn beperkte tijd. Dus we hebben zometeen een momentje voor de vraag. Manon, zou je deze kunnen toelichten? Ja. Zijn er veel antwoorden? Ja. Nou, inderdaad, alle antwoorden zijn goed. Het mooie van de combinatie ozon en een actief koolfilter is dat je zowel microverontreinigingen afbreekt of oxideert met ozon. En daarna ook, als je eventueel metabolieten hebt gevormd, die ook weer kan afvangen in een actief koolfilter. In het actief koolfilter wat wij willen gaan testen is het one-step filter. Daar hebben we ook nutriëntenverwijdering. Dus daar kunnen we zowel microverontreinigingen die we eerst met ozon behandelen. Daarna in de metabolieten of wat er nog aan over is kunnen adsorberen in het koolfilter. En we kunnen dan ook nog nutriënten verwijderen. En wat heb ik nog meer gezegd? Wat ook gebeurt als je een ozondosering voor een actief koolfilter plaatst, is dat je veel micro's al oxideert en eigenlijk breekt in kleinere deeltjes, waardoor ze niet adsorberen, maar weer biologisch afbreekbaar zijn. Het actief koolfilter is dan een biologisch actief koolfilter. Stoffen kunnen weer biologisch afgebroken worden en hoeven niet geadsorbeerd te worden, waardoor er dus langer plaats blijft voor stoffen die wel kunnen adsorberen. En dat betekent dan een verlenging van de standtijd van je kool, waardoor je dus minder vaak je koolbed hoeft te regenereren of reactiveren. En omdat je de twee technieken combineert, kun je zowel stoffen verwijderen of afbreken die het goed doen met ozon, maar ook met kool. Soms zijn het verschillende stoffen die door ozon afgebroken kunnen worden of geadsorbeerd kunnen worden in het kool. Dus je pakt een heel breed pakket aan stoffen. Oké, dankjewel. Zou je in het kort iets kunnen zeggen over jullie proef, waar jullie staan, wat jullie gaan doen en wat eigenlijk jullie doel is? Het idee is om we hebben het one-step filter, dat is een biologisch actief koolfilter wat nutriënten kan verwijderen. Door middel van de denitrificatie nitraat verwijderen en door een aluminiumchloride dosering, een coagulant dosering, kunnen we ook fosfaat verwijderen. Daarvoor willen wij een ozondosering plaatsen om te kijken of we meer microverontreinigingen kunnen verwijderen en ook voor een langere tijd. We hebben getest wat het one-step filter alleen aan microverontreinigingen verwijdert. Nou, er kwam uit dat het ongeveer 4 tot 5, voor sommige stoffen 6 maanden, mogelijk was om stoffen te adsorberen. Daarna was het kool beladen en was het vol. Door de ozondosering ervoor te plaatsen, hopen we dat we de standtijd van het kool kunnen verlengen en dat we dus veel meer stoffen kunnen verwijderen met een nog hoger rendement. En dat willen we al op pilotschaal gaan testen. Oké, duidelijk, dankjewel. Zijn er met betrekking tot dit onderwerp van Manon vragen? Ja, ik heb eigenlijk twee. Maar de eerste is, als ze ozon oxideert, wat zijn die producten van de oxidatie? Ik zie daar CO2 ervan. Is het nagekeken? Nou, als je ozon gebruikt, kunnen er heel veel verschillende stoffen ontstaan. Okay, met name CO2 erbij? Ja, ook, maar ook heel veel. De lange microverontreinigingen worden natuurlijk in stukken geknipt. En ja, wat al die afzonderlijke stoffen worden, dat is volgens mij onmogelijk om dat allemaal te kennen. Ik ben het niet eens, maar mijn vraag was gericht aan wat is nou de CO2-footprint als de ozon wordt gebruikt? Oh, de CO2-footprint. Nou, natuurlijk, als we schoner water willen maken, kost dat meer energie.
dus een CO2-footprint ten opzichte van niks doen. Wij hebben met een actief koolfilter getest, wat best vaak gereactiveerd moet worden. Nou, dat is een hoge CO2-footprint, het reactiveren, maar ook het nieuwe kool erin. En we hopen dat we door de toepassing van een ozondosering daarvoor, dat we de CO2-footprint kunnen verlagen van het concept alleen met actief kool. Oké, goed. Bedankt. Nog één korte vraag, want we zitten krap in de tijd. Ik zal snel. Ja, sorry. Ron, je had het over oxidatie met ozon, gevolgd door een actief koolfilter. Dat heeft dan als voordeel dat je grote moleculen op stukjes hakt, zodat er in het actief kool meer plek overblijft voor de grote moleculen. En die kleine die gaan doorheen, worden biologisch afgebroken. Mijn vraag is het altijd zo dat wanneer je grote moleculen met ozon in stukjes hakt, dat ze dan biologisch afbreekbaar worden? Mag je dat, is dat een aanname? Of... Ik weet niet of dat van alles. Het feit is wel dat je BZV iets verhoogt naar ozon. Ja, maar of dat alle stoffen is, ja, dat weet ik niet. Maar je BZV verhoogt. Ja. Iets meer detail kan ik geven, want bijvoorbeeld in de PFAS-stoffen, een bekend voorbeeld waarbij het niet gebeurt. Dus je breekt een bepaald deel af met ozon, die je eigenlijk met een stofgroep die je eigenlijk niet meer oxideert. Die is dus wel weer goed adsorbeerbaar. Ja. En maar grosso modo, de meeste tussen aanstekens normale moleculen breken overwegend iets meer af richting biologisch onzichtbaar. Okay. Maar er zijn dus absoluut bepaalde groepen die het niet weten. Oké, bedankt, Manon. Gaan we naar de volgende kennishouder. En dat is Erik Knol, procestechnoloog bij het Hoogheemraadschap van Delfland. Erik, de volgende vraag die is door jou ingediend. En aan iedereen om hier een antwoord bij te plaatsen. Nog een paar antwoorden erbij. We mogen er maar één antwoord geven. Je mag één antwoord geven. Maar er zijn meerdere mogelijkheden. Erik, zou je een toelichting kunnen geven? Want we zien al een mooi palet. Alle vier zijn ze nu gekleurd. Dan krijg ik al het idee bij dat er bij veel antwoorden al een kern van waarheid in zit. En kun jij daar iets aan toelichten? Ja, dat kan ik, Jouke, dankjewel. Nou, eigenlijk is elk antwoord op de vraag is natuurlijk gewoon goed om mee te beginnen. Waar wij tegenaan zijn gelopen bij de grote lucht is dat er eigenlijk heel fanatiek vanuit beleid is er gekeken. Is een onderzoek gedaan naar verschillende technieken die er mogelijk waren op dat moment. En daar is eigenlijk uitgekomen van we gaan op die en die manier testen en daar is een krediet voor aangevraagd. Zonder eigenlijk af te vragen van hebben we überhaupt wel een probleem? Hebben we überhaupt die stoffen allemaal wel eens gemeten? Dus als technoloog ga je dan gelijk op je achterste streep zou zeggen, jongens, we gaan nou eerst eens even meten in het effluent om te kijken of we een probleem hebben en welk probleem we dan hebben en welke groepstoffen we tegen zijn gekomen. Dus dat was voor ons wel, ik vind het dus wel leuk dat jullie allemaal zeggen, analyseren van het effluent. Daar gaan we mee beginnen en dat was bij de grote lucht toch iets minder vanzelfsprekend om daarmee te beginnen en eerst eens te kijken welke technieken kunnen we allemaal toepassen om iets te gaan realiseren. Ja, dat is eigenlijk mijn toelichting op de vraag, Jouke. Oké, goed. Dankjewel. Gaan we naar de volgende vraag die Erik heeft opgesteld. Nou, ik ben in ieder geval blij dat de eerste niet benoemd is. Want uiteraard met elk project wat we doen, heb je toch te maken met dingen waar je tegenaan loopt, Erik. Erik, waar ben je zoal tegenaan gelopen bij het pilotproject wat jullie uitgevoerd hebben? Nou, voor het analyseren zijn we natuurlijk tegen heel veel vragen aangelopen. Dat is eerst al van welke stofgroepen ga je meenemen? Neem je alleen medicijnresten mee? Neem je röntgencontrastmiddelen mee? Neem je PFOS, PFAS mee? Welke technieken ga je toepassen?
Dus wat wij gedaan hebben is eigenlijk eerst op basis van een hele serie metingen waar we echt 500-600 stoffen geanalyseerd hebben in het effluent gekeken van welke stofgroepen komen nou voor. En daarvan hebben we gekeken van hoe gaan we dat nou selecteren, dat we daar stoffen van maken die we gewoon, waar we straks ook nog fatsoenlijk iets mee kunnen en iets over kunnen zeggen wat nou het rendement gaat worden. Dus we hebben eigenlijk gewoon onze eigen gidsstoffen hebben we bepaald. Uiteindelijk was het dus belangrijk je wil een rendement kunnen berekenen. En dat betekent dat je ook de stoffen wil je eigenlijk niet te veel in de toevoer naar je pilotinstallatie wil je niet te veel onder de detectiegrens hebben liggen. Want op het moment dat ze heel vaak kleiner dan wordt gemeten, dan kun je al geen rendement meer bepalen. Daarnaast zagen we ook heel veel verschillende detectiegrenzen ontstaan. Omdat die stoffen toch in een moeilijke matrix gemeten worden in hele lage concentraties. Dan krijg je op een gegeven moment matrixstoringen van het lab, waardoor de detectiegrenzen gaan verschuiven. En als je dat dan weer statistisch goed wil oppakken, dan zul je dus heel veel moeten meten om een fatsoenlijke detectiegrens verwijderingsrendement vast te stellen. En uiteraard hebben we ook gekeken inderdaad naar antwoord 3, oxidatie transformeert stoffen naar andere stoffen. En exact waar het heen transformeert, dat weten we niet. Dus we hebben ook heel veel effort gestoken in die Simoni-score, waar Gerard vanmorgen ook al heel veel over verteld heeft. En daar inderdaad allerlei analyses ook op gedaan. En uiteindelijk ga je dan ook nog kijken inderdaad naar het budget. Alleen als technoloog doe je dat natuurlijk meestal als laatste pas, omdat je gewoon eerst eens wil weten van wat hebben we nou eigenlijk allemaal en wat willen we meten en wat hebben we nodig. En dat bepaalt eigenlijk gewoon hoeveel budget je nodig hebt voor je pilot. Zo hebben wij hem meer aangepakt. En dat is wel altijd wel heel tricky en dan moet je het bestuur ook wel mee zien te krijgen. Maar goed, dat is in dit geval hebben wij toch gewoon gemeten allemaal wat we wilden meten. En dat vind ik zelf als technoloog wel heel prettig. Oké, dankjewel. Zou je iets kunnen zeggen over de status van het project nu, waar jullie nu staan bij Delftland? Ja, we hebben eind vorig jaar hebben we het STOA-rapport Zoetwaterfabriek afgerond en die is ook gepubliceerd. We hebben toen ook een bestuursvoorstel klaargemaakt voor een full-scale demo-installatie van 1800 kuub per uur. En die is 14 februari is die door ons bestuur ook goedgekeurd. Dus wij zijn nu druk bezig in de voorbereidingen om een full-scale ozoninstallatie te bouwen met zandfiltratie erachter. Oké. Enig idee wanneer jullie daarmee mee klaar zijn? Het project is bij ons gekoppeld aan de Blankenburgverbinding die gemaakt gaat worden door Rijkswaterstaat. En die moet in 2024 opgeleverd worden en dan moet het project ook volledig gerealiseerd zijn. Maar dan is het project dus een zoetwaterfabriek, het updaten van de zandfilterinstallatie die er staat en het realiseren van de waterharmonica. En conform de huidige planning verwachten we ergens eind 2022, begin 2023 daarmee klaar te zijn. Oké, dankjewel. Zijn er nog vragen vanuit het publiek voor Erik? Ja, de zandfilter, kun je uitleggen waarom je die achter de ozonering zet? Ja, dat is een goede vraag. Daar hebben we ook heel lang mee geworsteld. Zeker omdat we dus stikstof en fosfaat ook willen verwijderen in het zandfilter. En wat ozon in principe doet is natuurlijk, met vloeibare zuurstof maak je ozon, dat breng je in een reactor in. Dus je waterfase die is redelijk verzadigd met zuurstof. En als je dan vervolgens nitraat wil gaan verwijderen, wat je anoxies moet doen, moet je natuurlijk best wel veel methanol doseren om ook die zuurstof weer weg te halen. We hebben een aantal proeven hebben gedaan gedurende de pilot. We hebben dus naar zand, ozon, zand gekeken en naar ozon, zand alleen. En wat we zagen in de zand-ozon-zand combinatie is dat het laatste zandfilter gewoon biologisch actief was. Dus we zagen daar echt dat BZV nog een paar milligram afnam. En dat is eigenlijk ook voor ons de reden geweest om te zeggen, er is er dus biologische activiteit, ook na die ozonisatie nog. En dat heeft gewoon opgewogen om te zeggen dat verlaagt toch nog toxische effecten van ozonisatie moeten verlagen. Dat is in de Simoni-score niet echt aangetoond. Het is een minimaal effect dat we gezien hebben en hebben we toch besloten om het ozonzand ervan te gaan maken. En als tweede reden is dat we redelijk strenge eisen voor NAP hebben gekregen. En we hebben ook een aantal metingen hebben uitgewezen dat de DOP en de DON, dus de organische N en organische P, toch in de ozon ook iets worden afgebroken nog. Waardoor ze dus makkelijker te verwijderen zijn als je gaat coaguleren. En dat is een tweede reden eigenlijk om te zeggen van we kunnen net iets makkelijker onze effluent eisen halen. Dankjewel. Hebben we nog één vraag voor Erik? Ja, je noemde net even in de zin waterharmonica. Kun je daar iets meer over vertellen? Want waar nog de extra bijdrage van is voor verwijdering van microverontreiniging? We hebben eigenlijk de grens voor het lozen. De hele pilot is bij ons uitgerust op dat we de KAW moeten halen. De KAW-richtlijn normen die er zijn.
En we hebben de grens eigenlijk bij het hek gelegd waar we dat moeten halen, het hek van de zuivering. Dus op het moment dat het zandfilter verlaten, moet het water aan die kwaliteit voldoen. En de waterharmonica hebben we in principe alleen nog meegenomen om nog een klein stukje stikstof en fosfaat te verwijderen. En verder niet meer naar de micro-verontreinigingen gekeken. Hij zal ongetwijfeld wat doen, daar gaan we ook uitgebreid aan meten op het moment dat die installatie er staat. Alleen dat hebben we in de pilot niet meegenomen. Okay. Dankjewel Erik. Heb ik nog wel één vraag daarvoor, want je triggert mij. Je noemt de KRW. Kan je met alleen deze techniek, met één techniek, dus ozonzand, om het zo maar te noemen, KRW water maken? Leuke vraag vooral voor jou. Ja. Hij is wel belangrijk, want uiteindelijk vanochtend komt hij ook gewoon terug. 2027 hebben we met z'n allen gezegd, we gaan voldoen aan de KRW. Ik heb al vaak gekscherend ook tegen jou gezegd, van ja, eigenlijk is de KRW onze klant. Klopt. Om het zo maar te noemen. Bij de grote lucht hebben we natuurlijk de unieke situatie dat we het water gaan inlaten op de eigen polder. En dat gaat het naar Rijkswaterstaat toe. Dus we gaan een deelstroombehandeling doen. En die deelstroom die moet gaan voldoen aan die strengere norm. Met ozonzand halen we de KAW-richtlijn met een hoge ozondosering van 1 gram ozon per gram DOC. Dus organisch opgelost koolstof. En wat we zien is dat we eigenlijk voor 4 stoffen de norm net niet halen. En dat is onder andere voor PFOS, want die breek je gewoon niet af. Dus daar hebben we een maatregel op gezet dat we in het gebied gaan kijken waar komt het nou vandaan en kunnen we dat nog tegen gaan houden. En alle andere stoffen die waren conform de KAW uitlegbaar dat ze in de mengzone gewoon opgemengd werden en dat het weg was. Dus die 4 stoffen gaan we wel extra monitoren om te kijken van kunnen we daar nog wat mee. Maar onder andere arsen was er eentje, daar kun je ook weinig mee. Op een gegeven moment kregen we de vraag van kun je dit er allemaal nog uithalen voor ons? Toen hebben we nog gerekend aan een ioonwisseling om zink en arsen eruit te gaan halen. En dat kwam over extra investering van 10 miljoen. En dat hebben we toch maar niet volgedragen bij het bestuur om te gaan doen. Dat is een zinloze actie, okay. Vonden wij. Dankjewel Erik voor je toelichting op het geheel en uiteraard ook voor de vragen. Dan gaan we naar de volgende Mentimeter vraag. En die is door Robert opgesteld. Robert is adviseur afvalwaterketen bij AMA's. Daar staat de vraag. Ieder zijn antwoord. Als het even duurt, dan is het toch wel vaker dat de vraag toch dan het een moeilijke vraag is. Nee, maar ja, jij zit er natuurlijk middenin in de pilot. Goed. Meer ruim de helft heeft inmiddels al een antwoord gegeven. Robert, zou je een toelichting kunnen geven op de antwoorden en de vraag die je hebt opgesteld? Nou, in principe zijn alle antwoorden naar mijn idee gewoon goed, hè? Want het is de vraag van wat vind jij het belangrijkste? Nou, dat is natuurlijk, dat kan je niet fout beantwoorden. Het zijn ook 5 aspecten die er eigenlijk staan die gewoon een rol spelen, hè, bij die verschillende technieken. Ik weet niet of iedereen precies weet wat wij op Aarle Riksel aan het testen zijn. Dat kan ik wel even uitleggen. We zijn daar 2 verschillende oxidatieve technieken aan het vergelijken. De ene is UV-waterstofperoxide. En die vergelijken we met ozon, met een biologische nabehandeling daarachter. En we hebben daar gezegd van we willen 80% verwijderingsrendement hebben over die nageschakelde techniek. Dus niet over de totale zuivering heen, nee, alleen maar over die nageschakelde techniek. Dat betekent dus dat je behoorlijk hoog inzet daarop, maar het is gewoon puur om aan te tonen dat het werkt. Nou, en eigenlijk waar je dan bijvoorbeeld bij UV-waterstofperoxide tegenaan loopt, is dat je ziet dat het energieverbruik voor die UV-lampen behoorlijk hoog is. En dat heeft er ook weer mee te maken dat de transmissie van het water in ons geval laag is. Dus vaak denk je, hoe hoger hoe beter. Nee, wel hoe hoger hoe beter. Transmissie is slecht in dit geval, dus je hebt veel straling nodig om ver in het water door te dringen. Risico op schadelijke metabolieten, bijvoorbeeld bromaat. Ja, dat is een bekende die bij ozon genoemd wordt. Ja, dat zien wij ook, dat wij bromaat produceren in het behandelde water. We lopen er ook tegenaan, dus wat wij nu dus constateren, is dat ons influent, maar ook ons effluent van de zuivering, relatief hoge bromidegehaltes bevat.
Dus dan loop je eigenlijk weer tegen de volgende puzzel aan, van waar komt dat nou weer vandaan? We hebben het vergeleken met andere zuiveringen, bijvoorbeeld met Delftland. Die getallen zijn ook bekend. Zit ook relatief wat aan de hoge kant. Alleen wij winnen het nog van jullie. Dus oh. Wij zitten op, ja, laat maar zeggen, 400 tot 1000 microgram per liter aan bromide. En Delftland? 3 tot 700, ja. En andere zuiveringen heb ik getalletjes van 100 of 200. Dus we zitten aanzienlijk hoger. Okay. Dus bij ons een aandachtspunt. Ja. En dan noem ik alleen maar bromaat. Maar net kwam al te sprake van die andere afbraakproducten die bij ozonisatie vrij kunnen komen. Die kunnen net zo toxisch zijn of misschien nog wat toxischer. We weten het nog niet. Investeringskosten, nou, die vinden jullie niet belangrijk. Maar goed, kan ook wel belangrijk zijn. Operationele kosten, idem dito. Ja, en veiligheid. Ja, je werkt toch weer met wat andere chemicaliën, met ozon. Daar hangen gewoon veiligheidsaspecten aan. Oké, okay, dankjewel. Gaan we naar de volgende vraag. Wederom een technische vraag. Robert, kan je ons een toelichting geven op de vragen en de geschetste antwoorden? Ja, ook deze antwoorden zijn eigenlijk allemaal weer goed. Hè? Want het is weer zoals jij het zelf erover denkt. De vraag was, welke mogelijkheid lijkt voor jou het aantrekkelijkste ter optimalisatie van een oxidatieve techniek? Ik gaf net het voorbeeldje, bijvoorbeeld bij UV-waterstofperoxide hebben we een hoog energieverbruik. Onder andere veroorzaakt door die transmissie van het water die aan de lage kant is. Dus doe je daar een of andere voorbehandeling op om de DOC te verlagen of om de UV-transmissie te verhogen. Ja, dat zal je energieverbruik doen verlagen. Hetgeen dus een optimalisatiestap dan is. Ook kan je denken aan een voorbehandeling waardoor je ozondosering lager kan worden. Hetgeen dan weer positief op je bromaatvorming kan werken. Hooggescoord combinatie met andere technieken. Dus ja, als je met een voorgeschakelde techniek gaat werken, waardoor je dan de nageschakelde techniek of de ozon- of de UV-techniek wat lager kan gaan doseren. En nutriëntenverwijdering, ja, ook dat is bij ons gewoon een aandachtspunt. Die KRW-eisen die net voorbij kwamen. Wij richten ons dan vooral op stikstof en fosfaat, waar behoorlijke lage getallen genoemd worden. Ja, dan zou je kunnen denken om met een zandfilter of zo die concentraties verder omlaag te brengen. Oké, okay, dankjewel. Dan hebben we nog ruimte voor één vraag. Is er nog een vraag? 80% rendement als streven van verwijdering van wat? Oh ja, dat heb ik niet duidelijk gezegd. Wij hebben een pakket van Aquon, dat heet hormonen en geneesmiddelen. Daarvan hebben we 16 geneesmiddelen die boven de detectiegrens liggen. En die 16 hebben wij geselecteerd. Dus van die 16 medicijnresten willen wij 80% verwijdering hebben. Gifstoffen, ja, dat is een goede vraag, want wij zijn met deze test al begonnen voordat eigenlijk dat hele verhaal van die gifstoffen kwam. Dus het heeft elkaar een beetje ingehaald. Maar van die 16 geselecteerde stoffen, daarvan zijn de 8 zitten er ook in dat andere pak, zitten er ook bij de gifstoffen. En die 3 ontbrekende gifstoffen, die meten we wel afzonderlijk nog. Want we hebben ook subsidie hiervoor gehad van het ministerie. Dus die hebben ook bepaalde eisen gesteld over de biedsproportionele monsternamen en of verzamelmonsters, laat ik het zo zeggen. Verblijftijdsrekening houden in de zuivering. Maar ook dat wij die gifstoffen allemaal meenemen. Maar we meten een heel uitgebreid pakket. Maar voor de beoordeling van die 80%, hebben wij oorspronkelijk gewoon gezegd van dat gaat om die 16 stoffen. Ja. Oké. Okay. Dankjewel. Dan gaan we naar onze volgende kennishouder. Dat is Paul Roeleveld, strategisch adviseur bij RHDHV. Paul, jij hebt deze vraag. Ja, die heeft een collega van mij. Oxidatieve technieken zijn
Deze is iets... iets wat op de emotie ook, deze. Ja? Oké. Paul, zal je een toelichting kunnen geven? Weet je waarom deze vraag die is gesteld om een reden? Oké. Okay. Want er zijn eigenlijk op dit moment twee best available technologies die worden genoemd, hè, om het probleem beter te pakken. Dat is PAKAS, hè, met poederkool. En de andere is de ozonbehandeling. En weet je, wat je gewoon ziet, ook in Nederland, op basis van feiten, maar ook op basis van sentimenten, zie je gewoon een verdeling waar een waterschap zijn voorkeur heeft. De een die zegt, nou, doe mij maar PAKAS. En dan geen PAKAS, vooral niet. Ik ga helemaal voor ozon. En dat is weer bij een ander die zegt, van nee, die metabolieten, dat vind ik zo eng, daar gaan we niet aan beginnen. Dus je ziet gewoon op dit moment zie je een verdeling in waar de voorkeur ligt bij de verschillende waterschappen. En ja, daarom dat deze vraag ook om die reden is opgesteld. En je ziet ook wel, je ziet hier die verdeling ook wel een beetje ontstaan. Er zitten er wel heel veel, zitten er uiteindelijk dan bij antwoord, dat laatste antwoord. Maar ja, weet je, ik was bij jullie deze week en toen zei je ook bij ons absoluut geen PAKAS. Maar dat kwam om... Ontwerpreden. Oké. Okay. Dat je zegt, ik moet namelijk tegen mij houden voor PAKAS. En dat gaan we niet doen. Nee. En er zijn er dus twee en wij proberen die twee te combineren. Oké. En eigenlijk net ook met de vraag van Robert, wat zou je nou eigenlijk moeten doen om het nog te verbeteren? En wat wij zelf hebben gezien, omdat wij het PAKAS-project hebben mogen begeleiden, hebben wij een dosering toegepast van 5 tot 20 milligram per liter. En we zijn ook eerst gewoon begonnen met schutproefjes. En dan kan je al zien wat het effect is. En wat we ook in ieder geval wat we gezien hebben, is dat bij 5 milligram per liter dosering, dat is in ieder geval niet genoeg. Maar toch kom je ook daar al richting de 60%. Maar wat we vooral ook zagen, is dat het niet uitmaakte of je 5 milligram of 20 milligram doseerde. De DOC-verlaging was eigenlijk overal hetzelfde. Dus er wordt al bij een hele lage dosering, wordt er al een vaste hoeveelheid DOC wordt weggenomen. En we zagen de kleur ook veranderen. Dat heeft dan ook weer wat te maken met die transmissie. Dus wat wij eigenlijk hopen, en nu ga ik ook weer op sentiment, dat we met een snufje poederkool in het actieslipsysteem, willen we eigenlijk gaan proberen om de nageschakelde oxidatieve technieken in efficiëntie te verbeteren. Zowel wat verwijdering betreft, als ook wat energieverbruik betreft. Weet je? Of we gelijk hebben, weten we niet, hè, of het gaat werken. Dat gaan we nu gewoon ondervinden, want we zitten gewoon aan de vooravond van dat haalbaarheidsonderzoek. En je hebt het ook nog wel goed is om te weten, hè, er worden heel veel poederkolen worden geproduceerd. Allemaal met hun eigen eigenschappen. En de een is heel goed in het verwijderen van micro's en een ander is heel goed in het verwijderen van kleur. Dus we gaan ook een heel palet aan poederkolen, gaan we dus weer via die schutproeven, gaan we die testen, welke dan eigenlijk het meest geschikt is. Kijken we naar dosering en kijken we ook natuurlijk naar de kosten van dat type kool. Het kan best zijn dat een hele goedkope kool nog beter is in die DOC-verwijdering. We gaan het zien in het onderzoek. We hopen het over 4 maanden het aan jullie te kunnen vertellen, want zo lang hoeft dat project niet te duren en dat doen we samen met Lief. Oké, dankjewel. Gaan we naar de volgende vraag. Ozon oxideert. Ja, weet je, dat is eigenlijk dezelfde vraag als helemaal aan het begin. Alleen met iets andere antwoorden. Kijken of ze beïnvloed zijn door de... Ja, misschien. Dat zou zomaar kunnen, Paul. Nou goed. Misschien kan je alvast een toelichting... beginnen met de toelichting erover. Als we over de helft zitten... Dan zitten we nu over de helft. Nou ja, weet je, dit is natuurlijk een... weet je, dit is een verwacht antwoord. En... Het is wel zo dat wat ik zelf heb gemerkt, dat ik mag mij ook bezighouden met fysisch-chemische zuivering samen met Witteveen en Bos op de waterfabriek Willep. En dan liet ik laatst ook nog weer een keer een plaatje zien, want ammonium is altijd best een ingewikkeld componentje. He, dat is heel klein, gaat overal doorheen. En toen zag ik ook nog weer een waterfabriek op een andere plek in de wereld. En toen vroeg ik me ook af, waar wordt dat ammonium nu eigenlijk hier verwijderd? En ik zag maar één oxidatieve stap in dat hele processchema zitten en dat was ozon. Dus ik ben best benieuwd wat ozon dan nog met ammonium doet als het al heel ver is voorgezuiverd. Ik zou het niet weten, ik ben heel benieuwd. Oké.
Dankjewel. Zijn er vragen voor Paul met betrekking tot, tot de techniek die men gaat testen? Ik ben benieuwd wat gaat gebeuren met de poeders? Met de poederkool. Die gaat met het slip mee naar de eindverwerking. De slip-eindverwerking. En daar zijn ook nu vragen over gesteld. Om te kijken van, ja, kan dat wel? Mag dat wel? Wat is het effect? Nou, er is vanmorgen ook verteld dat dat onderzoek ook gaat plaatsvinden. Het is best heel, heel belangrijk om dat antwoord te krijgen. Ja, denk ik ook. Dus dat, Nou, zoals nu eruit ziet, voor zover ik het geleerd heb, dat die slippen uit de Jorwaterzelde aan het eind, die wordt verbrand. En dus dat zou gebeuren ook in ieder geval als poederkool wordt gebruikt. En die andere vraag is over actieve kool. Actieve kool is niet poederkool, klopt dat? Het is kool en vermalen tot poeder. Okay. En dat kan gewoon uit steenkool komen, maar ook uit kokos cacao en heel veel verschillende bronnen. Maar als dat verzadigd is, gooi je die gewoon weg? Of kan je schoonmaken en... Nee, dat kan in dit geval niet, want je gooit het mee in het actief slip, dus je moet iedere keer weer opnieuw doseren. Okay. Je blijft de hele tijd doseren. En dat heeft geen effect op de kosten? Dat heeft zeker effect op de kosten. Er zijn ook al heel veel studies naar gedaan, zijn ook vastgelegd in STOA en er worden ook vergelijkingen gemaakt tussen poederkool in het actief slip systeem ofwel een nageschakeld actief koolfilter. Ja, weet je, en die hebben allebei zo een gerwaarde. En er is nog wat discussie over welke nou hoger is dan en welke lager. Ja. Er zijn STOA-rapporten waar best heel veel over dit onderwerp in staat. Ja, ja. Maar de discussie is nog niet helemaal afgerond. Oké, bedankt. Dan gaan we naar onze... Nog één. Ja. Oh, nu word ik bang. Nee. Oh. De specialist. Heb je hoeveel, zeg maar, voor deel van de poederkool uiteindelijk wel geloosd wordt? Nou, dat hebben wij. Weet je, het is heel moeilijk om dat te meten. Laat ik daarmee beginnen. Want kijk, je doseert eigenlijk maar heel weinig. En wat wij in ieder geval hebben gezien, want dat moet je dan uiteindelijk visueel waarnemen. Je bent daar maanden aan het testen en op een gegeven moment ga je ook naar de monstervaten kijken. En ja, dan zie je daar nog steeds heel weinig bezinking of aanhechting van poederkool aan die monstervaten. En er wordt in Duitsland ook best heel veel onderzoek naar gedaan. En er wordt ook gekeken van, ja, wat is dan die fractie die precies meegaat naar het effluent. En ja, over het algemeen blijft dat vrij laag. Ik durf geen percentages te geven. Maar weet je, als dat hoog is, en dat kunnen we feitelijk aantonen, ja, dan heb je wel weer een dilemma te pakken. Oké, dankjewel Paul. Ga ik wel even een aanvullende vraag stellen? Nou, ik denk dat we met tijd in de problemen komen, dus ik moet helaas... helaas. Dan gaan we naar onze volgende kennishouder. Christa Morgenswijs van Sweco. En dan gaan we ook meteen naar de volgende vraag. Wat bepaalt de hoogte van de ozondosering? Dat ziet er best interessant uit. De juiste antwoord zit er niet bij. misschien moet ik even beginnen. Die vragen die we hier stellen, die twee, die zijn helemaal niet gerelateerd aan het onderzoek wat we voor de STOA gaan uitvoeren. Die vragen zijn opgesteld door een collega van mij. Ik was ziek, dus ik zie ze ook nu voor het eerst. Ik probeer wel... te antwoorden daarop. Wij vanuit Sweco hebben heel veel ervaring ook met... met het ontwerp van ozoninstallaties. We hebben in Duitsland meerdere grootschalige installaties ontworpen. En waarop wordt ontworpen, dat is alleen het bromide en DOC-gehalte. Afhankelijk van hoeveel bromide zit in het effluent van de zuivering, mag dus minder ozon gedoseerd worden, want anders overschrijd je de grenswaardes voor bromaat. Okay. Dus antwoord 3 was het juiste. Ja, 3 was het. Oh, snel nog even. Ah, heel goed, heel goed. Dankjewel. Gaan we omwille van de tijd gaan we naar de volgende vraag. Wat bepaalt vooral het energieverbruik van de oxidatiestap?
nog een paar erbij. Even kijken. Ja, Christa. Ja, deze vraag vind ik dus zelf een beetje ingewikkeld. Want het is heel erg afhankelijk hoeveel je moet opvoeren. dat bepaalt ook het energieverbruik van het gemaal. Ik zou toch voor antwoord 3 kiezen, de OCM-productie en het opvoergemaal. Want we zien vaak zuivering zijn ontworpen dat ze na de nabezinktanks dus vrij verval kunnen lozen. Wij moeten, als we nog een ozoninstallatie door willen lopen, moeten we dus opvoeren om weer per vrij verval kunnen lozen op omvangend oppervlaktewater. Dus hier zit heel veel energie in. En daarnaast, die ozonproductie is natuurlijk ook heel erg energieintensief. De rest ozonvernietiging, ja, dat is een heel kleine hoeveelheid die daarna overblijft. Dus dat speelt niet zo heel erg mee. Oké, dankjewel. Zou je een toelichting kunnen geven van het onderzoek wat jullie uit gaan voeren voor de STOR? Ja, wij gaan kijken naar een techniek van een klein bedrijfje, die heet Usonic. En wat is het precies? Het is een combinatie van twee technieken. We gaan, eerst wordt het effluent door een ultrasoonapparaat geleid. Dus door cavitatie vindt hij een afbraak van allerhande onderdelen in het effluent plaats. En daarnaast wordt het afvalwater dus door een ozoninstallatie geleid. Wat wij verwachten is, wij hebben lagere investeringskosten en een veel lager hopelijk een lager energieverbruik. Daar moeten we nog gaan testen. En wat wel waarschijnlijk, wat al aangetoond is, dat we dus meer microverontreinigingen kunnen verwijderen. Want we hebben twee verschillende technieken die we achter elkaar schakelen. Wat een grote bijvangst is, is hier ook desinfectie van het effluent. Dus we verwijderen ook antibiotica-resistente bacteriën. Door die cavitatie gaan die allemaal stuk. Dat is dus niet het geval bij de alleenige ozonisatie. Wat naast deze twee technieken nog een rol speelt, is dat wij daarvan uitgaan op dit moment dat we de installatieonderdelen kunnen plaatsen in de effluentleiding, waardoor we dus geen energieverbruik hebben om voor het opvoergemaal. Op dit moment zitten we op een technology readiness level van 4 à 5. En wij hopen door dat onderzoek met de STOA op een level van 7 te komen en dit dus grootschalig toe te kunnen passen. Wij beginnen volgende weken met de haalbaarheidsfase. Gaan ervan uit dat we binnen 8 maanden alles heel goed hebben uitgezocht wat er al in het verleden is getest, wat die resultaten daarvan zijn en hoe het uitziet voor de Nederlandse omstandigheden. En in het vervolg daarvan, als dan een go komt van de begeleidingscommissie, willen we dat ook testen op een van de Nederlandse zuiveringen. Dus heb je een zuivering waar je het graag wilt testen, kom je even bij me langs. Ja. Oké, bedankt voor de oproep. En hebben we nog ruimte voor één vraag aan Christa? Bijna tijd. Nog een minuut hebben we nog. Nee, we hebben nog tijd. We hebben zeker nog ruimte voor een vraag. Bijna. Oké, gelukkig. Koen. Je noemt ultrasoon. Is dat dan hetzelfde als sonolyse? Dat ken ik als ongelooflijk energievretend. Nog veel erger dan de UV-lamp die werken. Klopt. Maar jij kent waarschijnlijk die installaties die zijn toegepast op slip. Nee? Oké. Nou, ik weet dat in het verleden ook in Nederland proeven zijn uitgevoerd. Ultrasoon op slip om de draadvormers te krijgen. En om dat ook. Inderdaad, er waren twee effecten die daar een rol speelden. En daar is het heel erg energieintensief. Hier in het heldere effluent verwachten we dat het minder is. Maar ook dat zou het haalbaarheidsonderzoek aan moeten tonen. Ik ook. Oké, dankjewel voor de vraag. We zijn er nog niet uitgejaagd, dus dan hebben we gewoon nog ruimte voor de vraag, zou ik zeggen. Er was net nog een vraag. Ja, oké.
wat is het nut van die ultrasone voorbehandeling? Antibiotica afbraak, dat heb ik gehoord. Is dat het enige of is er meer? Ja, het is dus het deel disinfectie. Daarnaast verkort je het, de verblijftijd met de ozon. Want je hebt al een deel van alle stofjes die in het effluent zijn afgebroken. Waardoor je ook minder ozon waarschijnlijk toe moet passen en minder verblijftijd. Dat zijn allemaal theoretische hypotheses. En of ja, nee, sorry. Ja, theoretische aannames, hypotheses. Die wij dus gaan uitzoeken in dit onderzoek. En hopelijk weten we over een jaar meer. Oké, super. Dankjewel. Iedereen bedankt voor de komst naar deze workshop.